Boom. Wat een lekkere geur. Ik ruik iets lekkers. Wat zou het zijn? Ik krijg er trek van. Jongens, we gaan kijken. Oh, kijk uit! Het is die taart die zo lekker ruikt. Heb jij die gemaakt, Flingo? Ja, die heb ik voor jullie gebakken. Wie wil er een stukje? Oh, ja, lekker. Ja, ik wil. Natuurlijk wil ik het ook. Het grootste stuk voor mij. Ik wil de hele taart. Ja, lekker. Ik. Vind je het lekker? Yes. Lekker, Flingo. Taart. Daar had ik nou echt zin in. Ja hoor. Bonen moet weer vies doen. Bah! Waar komt die vieze stank vandaan? Walgelijk! Ik weet het niet, Toby. Jij, Flingo? Ik heb geen idee, maar het ruikt ontzettend smerig. Bah! Jeugger! Vies! Bah, zeg, wat vies! Oh, bah! Nou, mijn lekkere taart. En nu ruikt het helemaal smerig. Eeuw! Jakkes! Zweetvoeten? Rotte eieren? Het ruikt naar rotte eieren. Ik ruik zelfs poep. Het ruikt hier naar poep. Bah! Getsy, dit verpest mijn taart. Wat zonde. Nou heb ik geen zin meer in taart. Tjonge, verschrikkelijk. Waarom gaan we niet kijken waar de geur vandaan komt? We volgen gewoon de stank. Nou, ik weet het niet hoor. Ja, ik wil mee. Ik wil mee. En wat als het nu iets gevaarlijks is? Je kunt maar beter hier blijven, nieuwsgierige aap. Nee, waarom wil je daar nou gaan kijken? Waarom zouden we zoiets doen? Mij niet gezien. Konijn heeft gelijk. We kunnen maar beter gewoon naar huis gaan en de deuren en ramen op slot doen. Maar willen jullie dan niet weten waar die stank vandaan komt? Misschien kunnen we er samen iets aan doen. Tja. Nee hoor, ik heb andere dingen te doen. Dacht Fanny, mooi niet hoor. Denk aan het gevaar! Ach, morgen is die stank vast weer weg. Dan moeten we het maar met z'n drieën uitzoeken. Bonno, Flingo, kom op! Sorry, Flingo. Soms ben ik een beetje enthousiast. Ik hou gewoon van avontuur. Sorry, Flingo. Soms ben ik een beetje enthousiast. Ik hou gewoon van avontuur. Kom, laten we gaan. Ja, ik ben ook benieuwd wat het is. Kijk, Bono. Wat een rommel hier. Inderdaad, wat een troep. Waar komt dit vandaan? Kijk, een lege doos. Een oud blik. Een lege fles. Wat een rommel. En kijk, hier ligt nog meer troep. Zelfs een vieze sok. Vies. Het stinkt ook echt naar zweetvoeten. Hmm.
Nou, hier ga ik eens even een blik op werpen. Flingo toch? Nou. Lekker. Bananen. Maar ze moeten de schil hier niet laten slingeren. Waar dan? Wow, wow, wow. Waar is Toby nou? Ik zie hem helemaal niet. Oeps. Het stinkt hier echt naar rotte vis. Mijn prachtige veren. Mijn prachtige veren. Ik heb ze vanmorgen nog gewassen. En nu ruiken ze naar rotte vis. Wat doen die kakkelakken daar allemaal? Ik weet het echt niet, Bono. Het lijkt wel alsof ze een enorme afvalberg maken van al die viezigheid. Laten we gaan kijken. Ik durf niet. Laten we naar huis gaan. Wow! Oeps. Flingo? Lig je lekker zacht? Het was heerlijk. Wil je ook even? Oeps. Maar, Toby? Waar is die nou? Kom op! Werken! Harder! Harder! Stelletje niets nutten! Jullie willen toch niet in een schoon bos wonen? Zorg dat er overal troep ligt, kakkerlakken! Maar nou wil ik wel echt weten waar Toby is. Ah, kijk! Daar, beneden, in het dal. Toby! Sst! Stil nou! Die enge kakkerlakken gaan je nog horen. Nou, laten we naar Toby toe gaan. Maar voorzichtig. Toby? En Flingo? Kom! We moeten ook naar binnen, Bono. We kunnen ook naar huis gaan. Ik heb honger. Ach, jij bent gewoon bang. Laten we naar binnen gaan. Til me op je rug. Eeuw, het stinkt hier naar vieze poepluiers. Bono, steek je slurf zo ver mogelijk uit. Dan trekken wij omhoog en ben je ook binnen. Ach nee, u komt wel gewoon door de deur. Laten we op onderzoek uitgaan. We moeten erachter komen wat die kakkelakken van plan zijn. Nee,
Het is hier donker en het stinkt naar diarree. Ik wil naar mijn mooie huis. Ik moet nog opruimen. Ja, ja, laten we naar huis gaan. Ik moet eten. Ik heb honger. Als jullie bang zijn, dan gaan jullie maar naar huis. Ik ga op onderzoek uit. Ik ga op onderzoek uit. Shh. Oh, kijk daar. Kakkelakken. Pas op dat ze ons niet zien. Bono. Ik ben bang. En ik heb zo'n honger. Pas op waar je loopt. Denk eraan. Bots nergens tegenaan, hè? Oh jee. Oh. Oh nee. Nee. Hebbers. Hebbers. Tada! Oeh, wat is dat? Etenstijl. Nee, ik hoor een valse stem. Til me op, zodat ik kan kijken wat het is. Waar houdt het mij van? Ik kan jullie niet horen. Juist, afval. Ooit stonden hier mooie bomen en weelderige struiken. Alles was groen en het rook naar natuur. Blah. Natuur! Maar kijk nu eens. We hebben een prachtige berg afval gemaakt. Er staat geen boom of struik meer overeind. En nu gaan we het hele bos veroveren. We laten geen blaadje meer aan de bomen hangen. Overal zullen we troep neergooien. Plastic, blikjes. Overal zal het ruiken naar rotte vis en olie. Naar roest en naar poep. Poep en troep. We gaan een berg afval verbranden en roken alle dieren het bos uit. Oh nee, de rattenkoning wil van het hele bos een afvalberg maken. We moeten alle dieren waarschuwen. Een goed idee. Laten we naar huis gaan. Want ik heb nu toch wel echt heel erg honger. Het lekkerst is een brood dat in de goot heeft gelegen. Een modderige krant na een hele middag regen. Vanders wel een klokhuis zo half afgegeten. Met van die vieze gaten waar een worm in heeft gezeten. Ze zijn het fundament van een lekker goor bestaan. In de allergrootste storthoop die reikt tot aan de maan. Waar alle ongedierte, of ze groot zijn of heel klein, elke dag hun stinkende zelf kunnen zijn. Het beste is nog plastic, omdat dat niet vergaat. Jaren later ligt dat op dezelfde plek op straat. Plastic vind ik heerlijk, op plastic kan je bouwen. Plastic geeft een grote troep, daar kun je op vertrouwen. Het is het fundament van een lekker goor bestaan. In de allergrootste storthoop, die reikt tot aan de maan. Waar alle ongedierte, of ze groot zijn of heel klein, elke dag hun stinkende zelf kunnen zijn. Daarom bouwen wij
Maar een lekker goor bestaat in de allergrootste storthoop, die rijdt tot aan de maan. Kakkerlakkerrakkers, kom en doe eens mee. Aan het eind van deze klus is heel het bos een groot wc. Wie deed dat? De koning vraagt, wie maakt dat knorrend geluid? Sorry, maar ik heb ook zo'n honger. Pottenkijkers, grijp ze! Indringen! Vang ze! Verstop je achter dat gordijn. Vlug, schiet op. Kijk ze rennen. Wat een uitslorers. Waar zijn ze nou gebleven? Heb jij ze soms gezien? Aha! Nu heb ik jullie. Apenbende. Kijk nou eens. Als dat niet schone, frisse, gewassen dieren zijn. Zijn jullie mijn kasteel binnengedrongen om te spioneren? Zijn jullie van de politie? Zijn jullie Men in Black? Wat maakt niet uit. Want binnenkort is er geen bos meer. Alleen nog vuilnis en troep. Maar je mag het bos niet kapot maken. De dieren hebben het bos nodig om te leven. We hebben de bomen nodig voor zuurstof en schoon water om te drinken en ons te wassen. We hebben schone grond nodig om groenten en fruit te kweken en bomen om in te wonen. Je kunt onze natuur niet kapot maken. Natuurlijk kan ik dat. En dat kan ik niet alleen. Dat ga ik ook doen. En jullie kunnen daar helemaal niks aan doen. Gooi ze in de gevangenis. We steken een enorme berg afval in brand en de rook drijft al je vriendjes het bos uit. Lekker pe. Meer afval, kakkerlakken. Gooi alles op één grote berg. Daar. Raap die troep op. Gooi het erbij. Ja, ook die vieze luier. Dan kun je zien hoe die poep straks rookt. Verzamel alle troep. Haal het overal vandaan. Maak een grote stapel. Dan steken we die aan. Autobanden, plastic, rotte appels en banaan. Een lucifer erbij. En het rookt als... Kijk die mooie dikke rook uit het vuurtje dat ik stook. Wij zijn niet meer te stoppen, alles naar de knoppen. Straks ligt onder zwarte as alles wat ooit vrolijk was. Alles wat eens groeide, alles wat eens bloeide. De vlammen gaan steeds hoger, de lucht wordt alsmaar droger. Er blijft geen boom meer staan, heel het bos dat gaat er. Ja.
We kunnen de rattenkoning het bos niet laten vernielen. Hij mag er geen vuilnisbelt van maken. We moeten hem tegenhouden. Maar hoe dan, Toby? We zitten hier gevangen. Ik weet het allemaal niet meer, hoor. Hé, hey, ik krijg plotseling een idee. Kijk eens naar al het afval dat hier ligt. Laten we iets met het afval knutselen om te ontsnappen. Pak alles wat je pakken kan. Ja! Ja! Goed idee! We gaan creatief aan de slag met afval. Soms is iets niet wat het lijkt. Het is maar hoe je het bekijkt. Van iets dat is afgekraakt. Heb je zoiets nieuws gemaakt? Kijk eens naar die afvalhoop. Laat je fantasie de vrije loop. Dacht je dat afval onbruikbaar was? Wie weet komt het nog goed van pas. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je het kan. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je het kan. Gooi het niet weg, kom nou zeg. Knutsel erop los, voor je het weet ben je trots. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je het kan. Je zult zien dat je het kan. Neem nou deze bezemsteel. Daarmee kun je echt ontzettend veel. Op het wiel van een oude fiets. Daarmee kun je altijd wel iets. Een deksel van een oude pan. Ik zal je vertellen wat je daarmee kan. Het wordt een supersnel flitsend stuur. Wij zijn klaar voor het avontuur. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je kan. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je kan. Gooi het niet weg, kom nou zeg. Knutsel erop los, voor je het weet ben je trots. Maak er wat van, pak wat je kan. Gewoon zonder plan, je zult zien dat je kan. Je zult zien dat je kan. Tada! Wauw! Wow, cool! Hiermee kunnen we ontsnappen! Bono, jij bent sterk. Geef ons een flinke duw en we rijden de deur omver. Ja, komt voor elkaar. Houd jullie stevig vast. Hier komt hij. Bono Power! Yeah! Yeah! Wow! Yeah! Nu gaan we de rattenkoning stoppen voordat hij het afval in brand steekt. Ja, ja! Is goed. Laten we het bos redden. Kunnen we daarna dan een hapje gaan eten? Eindelijk is het zover, mijn lief ongedierte. Vandaag roken we het bos uit en verjagen we alle andere dieren. Het bos is van ons. We maken er de grootste afvalberg van de wereld van. Niets daarvan. Bono, actie! Lekker. Oh, lekker troep. Hé, hey, grijze indringers. Laat ze niet ontsnappen. Vlug, er vandoor. Wow. Terug naar ons bos. Wow. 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 Erachteraan.
Waar maakt iedereen zich nu zo druk om? Ik weet niet. Altijd maar rennen. Ik word er moe van. Wow! Help! Daar komen ze! Wat zeg ik je? Haastige spoed is zelden goed. Kluggels, help me! Oh. Kijk uit voor die boom! Te laat! Ah. Nu heb ik in ieder geval jou te pakken. Bakka! Kijk daar! De rivier! Huh? Kom jongens! Nou, Bono, wat een plons. Vandaag hoef je in ieder geval niet meer in bad. Nee, ik wil ook helemaal niet in bad. Ik wil eten. Hier ben ik. Laat ze niet ontsnappen. Erachteraan. Maar koning, ik wil u waarschuwen dat... Ja, maar koning... Pas op voor de waterval. Ik zal jullie krijgen en ik laat jullie verrotten. Wow! Toby! Kringle! Steek je slurf uit, dan helpen wij je omhoog. Hup! Zo zijn we ontsnapt aan de rattenkoning en hebben wij het bos gered. Wow, jongen. Goed gedaan. Goed van jullie. Oh, dat is goed gegaan. Stoer, man. Laten we met z'n allen het hele bos opruimen. Yeah. Woehoe. Zorgen ervoor dat het helemaal schoon wordt. Wat een feest. Ja, lekker opruimen. Oh, wat een feest. Joepie. Yay. Goed idee. Laten we het bos opruimen. Met een lekker stuk taart. Joehoe! Alle dieren vieren feest. Ze zijn nog nooit zo blij geweest. Dansen, springen in het rond. Want het bos is weer gezond. Thank you.
want het bos is weer gezond. Flingo deelt gebakjes uit en de apen persen fruit. Als je werkt, word je bediend, want dan heb je dat verdiend. Alle dieren vieren feest. Ze zijn nog nooit zo blij geweest. Dansen, springen in het rond, want het bos is weer gezond. Dat was wel een avontuur, hè Flingo? Als je dat maar weet, Toby. Gelukkig hebben we het bos gered. En we hebben ook nog geleerd hoe je met afval handige dingen kunt maken. Ik heb er wel een beetje honger van gekregen. Kijk, wat een lekkere banaan. Dat is geen banaan, dat is de maan. Zo blij geweest. Dansen, springen in het rond, want het bos is weer gezond. Planten dansen op de grond, bomen strooien zuurstof rond, bloemen maken pracht en praal in de groene kathedraal. Alle dieren vieren feest. Ze zijn nog nooit zo blij. Is weer gezond. Heel veel afval komt voorbij, duizend mieren op een rij, lopen in dezelfde tred, en wat hebben ze een pret. Alle dieren vieren feest. Ze zijn nog nooit zo blij geweest. Dansen, springen in het rond, want het bos is weer gezond. Glas en plastic in de bak, ieder in een eigen vak. De zon geeft heel mooi licht, het is een prachtig schoon gezicht. Alle dieren vieren feest. Ze zijn nog nooit zo blij geweest. Dansen, springen in het rond, want het bos is weer gezond. Toby en Bono, ruimen op met heel veel swing. Alles is weer mooi en schoon. Dit is beter dan een droom. Oh.
Ik haat de natuur.